Goedemorgen jongens, het is vrijdag, bijna weekend en ik heb voor elke dag van de werkweek allemaal leuke grappige hacks die jouw dagelijkse routines gewoon net wat simpeler en leuker maken. Ik heb er heel veel zin in, dus ik zou zeggen let's go! Waarom ze nog worden gemaakt weet niemand precies. De Krimeltrui. Je voelt het overal de hele dag jeuken als je een hemdje aan hebt. Rode plekken. Het is allemaal gewoon net niet chill. Maar ik heb daar iets heel handigs voor waardoor je eindelijk de trui aan kan zonder al te kriebel. Oké, we hebben dus nodig een bak met water, een kriebeltrui en, allerbelangrijkste, conditioner. Half uurtje laten intrekken, uitspoelen, even laten drogen en dan kan je hem weer aan. Oké, het kost een beetje tijd, maar dan heb je ook wat. Hij is lekker zacht, hij ruikt goed en, allerbelangrijkste, hij kriebelt niet meer. Je hebt net je nagels gelakt en je telefoon gaat opeens af of je moet naar de wc. En dat wil je eigenlijk niet doen omdat je natuurlijk dit kunstwerk niet wil aantasten. Dan heb ik de oplossing voor je hoe je zorgt dat je nagels binnen no time droog worden. Oké, je hebt je nagels gelakt. Je doet ze dus in een bak met ijsklontjes. Dan laat je ze even een paar seconden in. En dan maak je ze een beetje droog. En dan, kijk, dit is wel leuk. Ze zijn gewoon helemaal droog en kan je eigenlijk alles doen. Dan heb ik nog een extra tip. Je kan namelijk, als je nagellak een beetje droog is, kan je er gewoon een klein beetje aceton of nagellakmiddel bij doen. Een beetje roeren en dan kan je hem nog langer gebruiken. Oké, op hakken lopen is heel leuk en het ziet er ook heel mooi uit. Maar het is soms wel een beetje met gevaar voor eigen leven. Kijk, ik ben sowieso geen pro op hakken lopen. En als het een beetje glad is, dan merk je al dat je gewoon zeg maar echt moet uitkijken waar je op loopt. Geen zorgen, want ik heb dé tip om dit probleem te voorkomen. Je hebt nodig een nagelvel en deze keer niet voor je nagels, maar voor de onderkant van je schoen. En eigenlijk ga je gewoon zorgen dat die zo ruw mogelijk wordt. En zo verander je vrijdagavond in een zorgeloze avond zonder uitkleiders. Oké, jongens, dit waren de Happy Hacks van de vrijdag. En ik hoop dat deze toevoegingen bepaalde situaties voor jullie leuker of makkelijker maken. Is dat nou zo? Laat het even weten in de comments. Of wellicht ontbreken er nog spannende hacks waarvan ik nog niks af weet. Check ook alle andere afleveringen en vergeet niet te abonneren. Doei!